Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben wel nieuwsgierig wat voor een groep mensen hebben we hier. We hebben een geweldige groep zwemmers. Van alle pluimage. En we hebben hier een moederkip. Dat is Etty. En dan hebben we nog een semi-moederkip. Dat is Joke. Gewoon, dan zullen wij even, waar moeten wij even interviewen voor die item. Ja. Maar om jou even het heen. Nee, dit is net zo moeilijk dus. Nee, moederkippen van alles kreeg ik altijd jaren. Maar ik pleeg ze hier altijd dat het hier zo'n piekenhak is. En dan ren ik hier wel eens om. Tak, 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 zeg ik dan. En zei je het wat. Nou, dan gingen ze natuurlijk betaald. Nou, dan moest ik maar even met een piekenpakje. Nou, Elke die hier zou Joke, die maar met wij hier. Ja, nou, kom maar op, zei ze. Hoe kom je over die reportage? Ja, ik bedenk wel eens wat gekkigheden en daar is iedereen wel van te vinden hier, en we moeten toch een beetje willen als je nou al hier hebt. Hè? Ik had thuis gewoon een hele protte spul wat ik wel broeken kan, verklaaiers kleden en dat pak van Etty, dat ik thuis te lezen. Dus ik zei dat maak je maar even heen, want het is je betieten ja als een kippenhok. Hoe wichtig is dit door de meesten die net Ja. zo is te vinden? Ik denk eigenlijk wel heel, je zag het ik wel, het bad leidt vol en ja, iedereen is toch wel, haast alle dagen in het bad te vinden, zeg maar. Dus het zaait wel wat over het stukje sociale. Soms een traan, maar meestal een lach. En een hele prutte willen. En dan get ik wel eens vaak get het niet. Dus hoe ouder, hoe gekker zeggen we wel eens. Maar het is haast met hier voor dit Ja, hier. dat is wel schande, Maar goed, aan alles komt een eind en dan zie je wel weer uit naar volgend jaar. En misschien zijn er wat zwemmers die nog van de winter naar oren plakken gaan. Heel bedekte zwembaden. En daar treffen ze met woord ik wel weer wat. Maar het eerste bad is toch het bad wat het bad.